van de morgen zelfs nog een paar lichte buikjes vanuit wat zeeactief. Maar de zon is zo meer en meer te vast kunnen komen. Dan krijg je prachtige wolkenpartijen. Kun je mooie foto's van maken. En het waren voor de komende dagen, ja, het blijft toch wel wisselvallig. Hè? Het is een depressie die de Noordzee opzet. Die dit weekend, het komende weekend dus, het waarbeeld bepalen zal. Joen en vannacht begint het eigenlijk zo, maar een toenemende bewolking. En let er vannacht eens even wat rein. Temperaturen zometeen bij de 8 of de 9 graden hinnen. En de wind die komt uit het oosten, maar matig ontkrachtig. De krachtige wind in het kust- en watergebied. Maar ik op het IJsselmeer, dus een waskoging van die wettersporter. Ja mensen, mooi nu daar. En daar met bewolking en daar met rein, lichte rein. Maar ik een aantal buien. En misschien ik hier en daar nog wel wat zinnen. Een droege periode zit er zo niet meer wat bij. En de temperaturen moeten daar zandje en 19 graden. De legere temperaturen op de eiland, de hegere temperaturen verder op de provincie. En dan de wind. Die komt morgen uit zuid-zuidwest, is matig en vrij krachtig. Die soep van hetzelfde had ik nog wel eens even wat sterker willen kennen. We zeggen vooruit naar morgen en de morgen nacht staan gewoon buien, maar komen ze op tonger. En sneuren de dag van de slachten. De zinnen is er ik wel even bij, maar er binnen ik een aantal buien actief. Misschien nog wel, maar komen ze op tonger. Temperaturen 18 graden. En de wind hut uit het zuidwesten waait. Terug naar Snijn en Manje. Snijn en protte bewolking wat rein af een buiken. En een temperatuur om de bij de 18 graden. En 19 graden wordt het op Manje, maar een aantal buien. Maar ik denk dat het takkenbieken nog warmer wordt. We met de maan, maar weer even in het waarsje.